Hallo allemaal, welkom bij deze digitale workshop. Fluit, dwarsfluit. Mijn naam is Alice Paulussen, ik ben fluitiste bij Philharmonie Zuid-Nederland. En dat doe ik al bijna 16 jaar. En daarnaast geef ik ook fluitlessen aan een aantal leerlingen. Maar wat ik ook vaak doe is workshops geven of masterclasses. En in de loop van de jaren dat ik dat heb gedaan, ben ik erachter gekomen dat ik bereidde mij altijd enorm voor. Met allerlei hele programma's en zo. En vaak kwam er niks van terecht, omdat ik dan merkte dat een groep eigenlijk meer vragen had dan wat ik had voorbereid. En dat heb ik nu niet. Ik heb nu geen groep. Maar de vraag die heel vaak voorbij kwam was: hoe kan ik zuiver spelen? Samen met mijn collega's van de fluitgroep. Vaak waren het groepen die samenspeelden bij een harmonieorkest. En die vraag die kwam telkens terug. En daar kan ik hopelijk het een en ander over vertellen. En omdat het een workshop is het ook huiswerk. Dus het meeste moet je toch thuis doen. En ik hoop dat ik daar een beetje bij kan helpen. Die vraag kwam natuurlijk vaak. Intonatie, samenspelen, de stemming. Omdat dat best een uitdaging is op een fluit. Een fluit is een relatief kort, klein instrument. En elke kleine verandering is al een groot verschil in intonatie. Ik zal een voorbeeld geven. Stel, ik ben een beetje moe en ik hang onderuit. Dan begin ik met repeteren en dan is mijn A zo. En na een uurtje ben ik moe en dan is mijn A. Dan ben ik ingezakt, mijn spieren doen niet meer wat ik wil. En dat maakt al een heel groot verschil als je een klein instrument bespeelt. Bij een piccolo is het misschien zelfs nog erger. Er zijn hele kleine verschillen voor nodig om een groot verschil in intonatie te krijgen. En dat willen we eigenlijk zoveel mogelijk voorkomen. Nou, voordat we gaan spelen, zou ik willen aanraden om even een checklist te doen. En de meeste dingen die ik ga opnoemen nu, dan denk je van ja, dat weet ik toch al lang, want dat is les 1 bij fluitspelen. Bijvoorbeeld dat jouw instrument altijd een heel klein beetje, waarschijnlijk een heel klein beetje uitgetrokken is, het kopstuk. Want iedereen weet, als je veel uittrekt, wordt het instrument lager. Maak je hem kleiner, dus je drukt hem in, dan wordt hij een stukje hoger. Nou, wat heel belangrijk is, en dat wordt vaak vergeten, is dat hij altijd op de goede plek moet staan. Dus ook als je zelf thuis oefent, zet hem altijd op dezelfde stand. Daarmee wen je aan je eigen geluid en hoef je nooit te zoeken naar je eigen klank. Dat is 1. Om de precieze positie van het kopstuk te krijgen, moet je gebruik maken van een stemapparaat. Die zijn gewoon te koop, maar je kunt er ook gewoon eentje downloaden. Daar zijn hele goede apps voor. Wat je wel even moet checken is waar jouw orkest op afstemt. Dat kan 440 zijn, het kan 442 zijn, dat maakt nogal een verschil. Dus dat moet je even nagaan. Nou, dan heb je goed afgestemd, je kopstuk staat goed. Als je wil kun je dat aantekenen met een potloodje, zo moet die staan. En zet hem ook altijd zo. Nou, het volgende, en dat hoef je maar 1 keer te doen, dat gecheckt moet worden, is of de kurk hierboven goed staat. Er zit altijd een dopje op je fluit en daaronder zit een kurk. Die kurk die kan naar boven en naar beneden. Daar moet je niet zelf aan gaan prutsen, dat moet je door een erkende reparateur laten doen. Die weet precies hoe die moet staan. Als die kurk te hoog of te laag zit, dan beïnvloedt dat de hele intonatie van de hele fluit. Dus dan kan er ook onderling een groot verschil ontstaan in de afstanden tussen de noten onderling. Dan is ook nog belangrijk de temperatuur van de fluit en van jezelf, of je opgewarmd bent of niet. De temperatuur van het instrument
is ook heel belangrijk. Dus we kijken ook even van, nou, speel ik in een kerk, is het koud? Zorg dan dat je instrument warm blijft. Dat zijn allemaal dingen die echt van invloed kunnen zijn op de intonatie. Nou, maar dan speel je samen met je collega's. Iedereen heeft keurig afgestemd en de fluiten zijn warm. En dan ben je nog steeds vals. Hoe kun je je intonatie veranderen? Nou, er zijn verschillende manieren voor. Ik geef een aantal voorbeelden. Ik liet het net al zien, hè? Dus als je inzakt, dan zakt je toon. Dus als je voelt ik ben moe, ben je misschien wel aan de lage kant. Nou, je kunt het kopstuk rollen, dus naar binnen en naar buiten. Dat is één mogelijkheid. Maar vaak merk je dat de toon daar niet al te best van wordt. Krijg je dit soort dingetjes. Je kunt je embouchure strakker en losser doen. Misschien zag je al dat mijn kaak hierbij ook naar voren en naar achter ging. Dat is de volgende mogelijkheid. Ik zal even opzij. En je ademsteun, daar had ik het net al over. Als je moe bent, dan zakt alles in, dus ook je ademsteun. Dat heeft allemaal invloed op de toonhoogte. We hebben de checklist gehad. We hebben de mogelijkheden gehad om de intonatie aan te passen. En nu gaan we het oefenen. Want mocht het zo zijn dat je denkt, hé, het is niet helemaal zuiver, hoe ben je dan zo flexibel mogelijk om je toon aan te passen zonder dat je aan klank verliest? Nou, daar is deze oefening voor. En dat hoeft niet dagelijks 1 uur, maar 2 minuutjes is meer dan genoeg. We nemen een toon, ik neem de A, en die gaan we proberen te laten zakken. Een kwart toon, daar is het stemapparaat weer handig voor. En weer terug. Hetzelfde kun je andersom doen. Als je dit dagelijks een aantal keer doet, word je heel flexibel in je embouchure om die tonen mooi aan te passen. Nou, dan komt de vraag, maar wanneer moet ik dat dan doen? Nou, iedere fluitist weet dat in de laagte het moeilijk is om sterk te blazen. Dat komt omdat de luchtsnelheid is laag. En als de luchtsnelheid laag is, dan zakt ook de intonatie. Dus bij lage tonen denk het hoger. Hetzelfde geldt voor hoge tonen. Dan blazen we, het zou niet moeten, maar blazen we meestal stiekem iets harder en dan worden we vaak wat te hoog. Nou, dat geldt natuurlijk ook als we sterk en zacht spelen. Dus bij forte zijn we vaak aan de hoge kant. En als we piano spelen zijn we vaak aan de lage kant. Onthoud dat. Dus corrigeer dat sowieso. Als je zacht speelt, denk hoger. Als je sterk speelt, denk lager. Dat is sowieso al basis. Dat heeft allemaal te maken met de luchtsnelheid. En die luchtsnelheid die kun je een beetje manipuleren, zodat het verschil minder groot wordt. Als je denkt aan water in plaats van lucht, dan is het vaak al veel makkelijker uit te leggen. Want water kun je zien, lucht kun je niet zien. Als je een tuinslang hebt en je zet de kraan open, hoe meer de kraan open staat, hoe meer water. Zet je de kraan dicht, komt er maar een drupje uit. Dat is hetzelfde met de hoeveelheid lucht die je gebruikt. Dus blazen we harder, komt natuurlijk meer lucht en dan gaat het ook sneller. Nou, hoe sneller de lucht, hoe hoger je toon wordt. Maar als je zachtjes wil spelen en je wilt toch die toon hoog houden, dan moet je dus zorgen dat
dat de luchtsnelheid hoog blijft. Hoe doe je dat met weinig lucht? Nou, als je je weer een tuinslang voorstelt en je knijpt het uiteinde een beetje dicht, dan komt er weinig water doorheen, maar het gaat wel snel. Ja? Dus dat kunnen we beïnvloeden door bijvoorbeeld je embouchure aan te passen. Maar wat nog veel makkelijker is door je tong te gebruiken. Als je je tongpositie verandert, dan maak je de doorgang in je mond kleiner of groter. Probeer maar eens de volgende oefening. We zeggen achter elkaar de letters A, O, U, I. Aui. En voel wat het doet met je tong. Als je dat doet, gaat je tong naar voren en naar boven. Aui. Dus als je piano speelt, zachtjes speelt, ook al is het een lage toon en je denkt toch iets meer U of I, dan heb je grote kans dat de toon stijgt. En dat is wat we willen bij lage tonen. Dus, nu zeg ik een A. Die tongpositie is ook heel goed te oefenen en te gebruiken als je bijvoorbeeld octaven gaat spelen. Een octaaf is eigenlijk een verdubbeling van de luchtsnelheid. Nou, dat kan op een aantal manieren. Je kan dus harder blazen, maar dat wordt meestal niet zo heel mooi. En daarbij hoor je al dat de intonatie is ook niet al te best. Je kunt een kleiner gaatje maken. Maar daar wordt je toon weer heel klein van. Wat je ook kan doen, is weer die tong omhoog. Een combinatie van alles. Dus iets meer lucht, iets kleiner embouchure en je tong naar boven. Nou, als we dit allemaal geoefend hebben, je kunt ook thuis een octavenoefening doen. Speel je een toonladder in octaven en zorg je dat je niet harder gaat blazen. Gebruik ook weer je stemapparaat en leer luisteren naar jezelf. Als je zelf weet, die toon moet daar zitten, dan is het dan veel makkelijker, ook voor je collega's om je heen, om op jou te intoneren. Als jij stabiel bent, dan is dat voor de hele groep heel prettig. Nou, toen gingen we op vakantie. Daar komt een verhaaltje. We gaan op vakantie. En op vakantie ga je ook naar een concert, want dat vind je leuk. En er is een fluitist en daar klets je mee en die heet Julio. En Julio komt het jaar daarna, komt naar Nederland en zegt: ik heb mijn fluit mee. En we gaan gezellig fluit spelen samen. Nou, dat is een goed idee. Nou, we hebben de checklist gehad. De fluiten zijn warm, ze staan mooi, hè, zoals ze altijd staan. En nou, we zijn ingespeeld. We gaan van start. En dan gebeurt er dit. Ik heb Julio vanochtend opgenomen. Nou, de brave fluitisten gaan ook even afstemmen. En dan denk je, nou, wat kan er misgaan? Want we hebben alles gedaan. En dan gebeurt er dit. Hoe kan dat nou? Nou, Julio speelt in een ander orkest en daar stemmen ze anders af. Dus wees daar ook bewust van. Als je ergens anders gaat spelen, kan het zijn dat, ook al heb je heel braaf je fluit op het streepje gezet, kan zijn dat dat niet klopt. Maar dan, hoe los je het op? Want misschien heb je het al eens gehoord dat als je het met twee fluiten samenspeelt en het is niet zuiver, dan gaat er iets trillen in je oor. En dat wil ik heel graag laten horen. En dat trillen in je oor, dat kun je oplossen door je intonatie te veranderen. Het trillen in je oor is overigens, fun fact, bestaat niet. Heb ik me ooit laten vertellen door een opnametechnicus. Dat maakt je oor, of je hersenen maken eigenlijk die trilling aan. Ik ga laten horen hoe je het oplost. En misschien is het beter te horen met een koptelefoon op. Als het goed is, hoor je een trilling. En hoe zuiverder ik ga spelen, ga ik proberen, hoe minder die trilling wordt. Op een gegeven moment hoor je hem
langzamer worden. Daar komt hij nog een keer, Julio. Hoe langzamer de trilling, hoe zuiverder je speelt. Die trilling is handig om in de gaten te houden als je al samen aan het spelen bent. Als je gaat afstemmen en je stemt om de beurt, dan hoor je die trilling uiteraard niet. Maar dat is beter te horen wie lager is en wie hoger is. Ik ben duidelijk lager, dus dan duw ik een beetje in. Dus na elkaar hoor je beter wie hoger en wie lager is. Maar als het zo is en je bent al samen aan het spelen, hou die trilling in de gaten. Als die trilling weg is, dan ben je zuiver. Als die langzamer wordt, dan kom je in de buurt. Probeer altijd, als je je intonatie gaat aanpassen, doe het niet in één keer. Want de buurman denkt hetzelfde en dan ga je allebei de andere kant op. Dus of spreek met elkaar af, ik speel op jou. En dan ben jij degene die zich moet aanpassen. Doe het niet te snel, want dan hoor je helemaal niet welke kant je op moet. Dus intonatie is niet iets, dat kun je in één keer fixen. Het is niet van, ik draai een schroefje aan en het is opgelost. Het is echt een training van je oren. Je moet het heel vaak doen, je moet het oefenen. Je moet veel samenspelen met anderen. En je zult ook merken dat bepaalde noten altijd te laag of altijd te hoog zijn. Dat is op elk instrument een beetje anders. Maar bijvoorbeeld een heel bekende is de cis in het midden. Die is altijd aan de hoge kant. Dus dat zijn dingen die kun je eigenlijk, dat moet je gewoon onthouden, die moet omlaag. Voor de rest is het gewoon heel veel oefenen. Veel met stemapparaat, ook thuis. Ga lange noten oefenen en probeer octaafoefeningen te doen met een stemapparaat. En zorg dat je zelf hoort hoe de intervallen, waar ze precies zitten. Als je zelf zuiver speelt, dan kunnen andere mensen ook heel fijn met jou samenspelen. En het is gewoon een kwestie van trainen. Dankjewel. Ik hoop dat jullie hier iets aan hebben gehad. En misschien de volgende keer in levende lijven. Zou leuk zijn.